En nuestro programa Esquina Caliente, un programa presentado para Agua Pana de Jesse Herrera. Hoje em nosso programa nós temos dois invitados para o mundo de enseñança com a senhora Bárbara Sol e Milena Silberi. Bárbara e Milena, boa noite e bem-vindos ao programa e danke por aceitar nossa invitação. Minha querida, principal por kunt u zelf introduceren en Milena, kunt u zelf introduceren. Zal ik beginnen? Ja, natuurlijk. Bonacci, en dank u dat u ons hier wil ontvangen. Ja, mijn naam is dus inderdaad Barbara Sol en ik ben sinds dit schooljaar unit-directeur van het Liceo Bonaireano. Een van de 4 units van de SGB. Oké. Milena? Boa noite, meneer Stili. Para mim é prazer estar aqui na conversar com o Menero. Meta docente na SGB. Para exacto augustus que meta cumprir 18 anos na SGB. Meta teamleider também na Liceo Bonaireano para parte de MAVO. Oké. En Barbara Sol, u was wel kort in uw introductie. U komt vanuit Nederland, uit welke plek en wat hebt u gestudeerd voordat u in het onderwijs ging werken? Nou, ik kan het ook heel lang vertellen hoor. Ik heb heel veel ervaring in het onderwijs. Ik zit al 22 jaar in het onderwijs. En eigenlijk op het moment dat ik mijn eerste stage liep, wist ik dat onderwijs dat mijn plek was. Okay. En ik heb Nederlands en geschiedenis gestudeerd in Nijmegen. Maar ik heb eigenlijk altijd in Arnhem gewoond. En ik ben gestart als docent geschiedenis en Nederlands. Eigenlijk heb ik altijd alleen maar Nederlands gegeven. Op een school in Arnhem, een MAVO-HAVO-VWO school. Ja, en ik ben, net zoals Milena, ben ik op een gegeven moment eerst teamleider geworden. Vervolgens ben ik conrector geworden, plaatsvervangend rector. Toen heb ik een overstap gemaakt naar een andere school in Brabant, het Zwijse College in Veghel. Een school alleen maar voor HAVO en VWO, een grote school, maar meer een plattelandsschool, terwijl ik eerst echt op een stadse school zat. Ja. En daar ben ik direct conrector geworden en de laatste 6 jaar ben ik daar ook rector van de school geweest, directeur van de school geweest. En ja, dat was een hele mooie ervaring. Ik heb daar ontzettend veel geleerd. En na 6 jaar kom je op een leeftijd dat je denkt van goh, wat wil je nog? Ga je nog een keer een stap maken? En wat voor stap ga je dan maken? Wat voor mij heel belangrijk is dat ik echt heel graag een eigen school wilde hebben. Dus niet wat misschien een wat meer logische stap was geweest, dat je nog naar een bovenschool zou gaan of iets dergelijks, of naar een nog grotere school. Aangezien mijn achtergrond echt een taal is, ik zag deze vacature voorbij komen op Bonaire. Ik heb in mijn puberteit heb ik in Mexico gewoond, dus ik spreek een beetje Spaans. Nou ja, ik spreek wel aardig Spaans, maar het is wel 30 jaar geleden. Uw Spaans is beter dan mijn Chinees. Nou, lekker zo, ja, precies. Ja. En ik heb daar hele bijzondere herinneringen aan. En ik dacht, goh, nu kwam deze vacature voorbij op Bonaire. En wat mij zo aansprak was dat het de enige school van het eiland was. Okay. En ik dacht, als je je hebt een bepaalde ervaring opgedaan, ik heb een bepaalde ambitie. En ja, ik hoopte dat ik hier een bijdrage kon leveren met de ervaring die ik opgedaan had. En dat je toch een bijdrage kon leveren aan de ontwikkeling van het onderwijs en van de leerlingen hier op Bonaire. Want ik heb ergens gelezen dat u hebt van die school waar u laatst zat in Nederland, hebt u daar een excellente school van gemaakt. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja, dat was het. En toen dat klaar was, was het ook klaar. Ja. En dat klinkt natuurlijk fantastisch. Ja, het is fantastisch. Het is ook fantastisch. Nee, daar wil ik ook niet onder stoelen op banken steken. Dat was ook echt een heel mooi moment uit mijn carrière. En daar hebben we toen de tijd met ons team ontzettend hard aan gewerkt. En nou klinkt het raar, maar dat is nooit mijn doel geweest. Mijn doel was eigenlijk altijd om heel mooi onderwijs neer te zetten.
En wij kregen de inspectie over de vloer en wij waren echt op dat moment ver met onderwijs op maat bieden. Je kon op mijn oude school, kregen we het voor elkaar om een VWO-diploma in 5 jaar te behalen. We waren bezig ik wilde heel graag, op mijn HAVO, dat er een theorievak ingewisseld kon worden voor een praktijkvak. Oké. Want ik dacht we dachten dat met elkaar, dat meer motiverend was voor de typische HAVO-leerling. Nou, en daar komt hij. Om dat te mogen, moest ik aan bepaalde eisen voldoen, moest ik een regelluwe school worden. En om dat te kunnen, moest ik het predicaat goed krijgen van de inspectie. En dus die stappen hebben we allemaal doorlopen. Maar het doel is dus nooit geweest om excellent te worden, maar eigenlijk om te voldoen aan die voorwaarden Juist. om het onderwijs te verbeteren. Ja. Nou, en dan is het natuurlijk fantastisch als Dat was de kroon op het werk. was de kroon op het werk. En Milena, heb je ook zo'n boetambe pas de carrière assim, né? Seguro. Ma comienza na año 1998 com kleuterlijstenopleiding. No momento que acaba minha kleuterlijstenopleiding, mita corre bom com na bisami cultuur kleuterschool tava ta yeng, não tem lugar mais para kleuterlijsters. Ante ora mita corre departamento de enseñanza a yamam bisami não tem uma oportunidade, pero ta na wata pa na school com speciaal onderwijs na Rincon. A mi contento, paso ya ta algo great para mi bai hasi, ma bai wata pa na school. Anto ora man llega e fa brenda di come hilas, pero no tem lugar de grupo de mucho chiquito, pero de mucho nan di grupo lá nos visa grupo grande como este by SGB. Anto mi ta corrente ma bisa e fa brenda ta con mi te asie, pero ta kleuter luister mi te fa brenda di nota problema. E ora ma che da merdia nan se che fa brenda, non stava ta preparar les nan, per seguinte dia nan asina masinha dona aardrijkskunde, geschiedenis, rekenen, toere sei nan. Mi por ayude mucho nang bij SGB, maar je oportunidad también, in momento na wata pa na school pa abira waarnemend hoofd, zeker voor Brenda, pero después de 2 años mi no queda para que tu enseñamiento, mi atume a oportunidad de estudiar papiamento 3rde grado, zeker Richard Hoy, het tempo estava net em ano 2002, no momento que schoolgemeenschap estava de muito mais docente de papiamento, para poder dar les de papiamento, para les de papiamento na ano 2000 abira oficial de enseñanza, anterior não estava de mais docente, então mais oportunidade de renta SGB na 2004. De qual ora madrinta na SGB na 2004, madrinta como docente. E na minha mesa bisa matopa meneer mes como mi docente de geschiedenis. Mala suerte of suerte? Não, mas sim, opi. Mi mesa bisa. Mene Oliana, também estava mi docente nang de tempo que mi estava bij escola, que estava no momento ainda. Então, depois de 2 anos, que mi estava mentor de 3rde e 4rde klas. Meneer Oliana bisa Milena bisa mita mira qualidade muito mais grande de mo. Que eu kubota solicitar para team leader de mavo. Problema bisa meneer Oliana mi que echt wa com nanta bai. Na 2008, dezembro 2008, matou my reto de aderenta e ora como team leader. Pero todo tempo mi no apara que tu qua enseñanza paso ma renta com 3rde grado, ma bisa nome me se vira docente competente de 2º grado que tinha papel exacto para poder dar les. Dus trabajando na SGB, ma hasi mi docente de 2º grado, comita mi papel nan completamente lá nos bisa bevoegd para me poder dar les. Depois de sair a ICUC, o senhor Saintje, abini também com algum estudo nan riba nível de HBO, então mita agora mabisa depois de 2º grado mita claro so mas kleuterlijster mas papiamento mita claro mahanya e reto de vidos rumanan Nara e Timoteo ko bisami ai no Milena banga asi bachelor business administration ta 2 anos so. Dus aí nang ma decidi, ok, lá me tomei reto, mas vai estudar junto com nang.
Nos tres ahaya e diploma de Bachelor Business Administration. Ora como que está claro, a tropa me avisa, me dei toma tempo para me mesmo dedicar na minha família. Aí chega a oportunidade de trovar para se master sen. Então sei também mas aqui na Bonaire na IOC, mas há mi diploma de master sen, que Master Educational Needs. Para muito não que o bebia não está estudia normal, pero a ideia estava de ser que mim fora tempo como tra na wata para na escola, como estava que fazer algo para muito não para necessidade não. Oké. Ainda me nota claro? Me mensen bisa me tap ding afronding die kaleidoscoop daarmee trainde trainers camina ku lomi bij guia líder nan die crash daarmee pa con el proceso de wak e desarrollo de mucho não. Oké. Sim. E zij wordt terminando. Me está terminando sim. Oké, éxito. Dank je. En Barbara, wat denken jullie? Zullen we het hebben? Kijk, we kunnen helemaal over onderwijs praten, maar ik wil over twee aspecten een beetje belichten. Eigenlijk, als we het hebben over school, dan hebben we over onderwijs. En bij onderwijs, en daarnaast hebben we ook over pedagogiek, dus opvoedkunde. En vaak hebben we hier op Bonaire mensen zeggen, ja, de school moet de kinderen opvoeden. En de school zegt, nee, de ouders moeten de kinderen opvoeden. Maar laten we beginnen met het onderwijs. En niet laten we zeggen, op het hoogste niveau. Maar meer op het niveau in de klas. Want we hebben ook leerlingen waarvan ik toch wel weet, we gaan iets doen met die leerlingen. We kunnen niks, als ik in een auto rijd en ik veroorzaak een ongeluk en krijg een deuk in de auto, kan ik nog uitdeuken. Maar als ik een kind verkeerd opvoed en ik maak brokken, dat is moeilijk weer te herstellen. Of soms is het irreversibel. Dus hoe vindt het onderwijs plaats binnen een lokaal met een aantal leerlingen? Met iemand ervoor, het kan een man, een vrouw zijn of alleen een apparaat. Hoe gaat het onderwijs, kennisoverdracht, om een heel oud woord te noemen, hoe gaat dat op school en hoe begeleidt u dat hele proces? Want er zijn meer klassen, dat u dat in de gaten moet houden. Ja, nou, wij hebben natuurlijk verschillende opdrachten als docenten, onderwijzers, leraren. Dus wij zijn er natuurlijk om leerlingen op te leiden voor een diploma. Dat is onze hoofdopdracht. Maar tegelijkertijd hebben wij ook een hele belangrijke pedagogische opdracht. Ja. Dus wij zijn mede-opvoeders van de leerlingen van onze school, van de kinderen van Bonaire. En wij dragen daar natuurlijk ook aan bij. En wat uniek is aan een school ten opzichte van een thuissituatie, is dat wij in staat zijn om leerlingen met elkaar in contact te brengen. En hoe leerlingen met elkaar omgaan en hoe zij samenwerken en hun positie in een groep bepalen, hoe zij leren voor zichzelf opkomen, hoe zij leren empathisch te zijn voor elkaar, hoe ze leren ruzie maken, maar het ook weer goed maken. Leren met hiërarchie om te gaan. Al dat soort zaken, daar is de schoolcontext natuurlijk heel geschikt voor. Nou, en dat begeleiden wij als docenten, met name ook de mentoren, begeleiden dit proces heel indringend. Ik vond het dan ook heel bijzonder toen ik op het Liceo kwam, dat er elke ochtend ruimte gemaakt wordt voor die speciale leraar, de mentor, dat die elke ochtend met zijn mentorklas de dag start. En dus elke dag een half uur is de mentor met zijn eigen klas. En dan kunnen alles wat in het informele speelt, kan dan besproken worden. Thuissituaties, even een ruzietje, iets. Maar ook een planning. We lezen ook met elkaar, maar ook van, hoe gaan we eigenlijk met elkaar om? Met een ingewikkeld woord, welk sociaal contract sluiten we met elkaar af? Ja, maar dat is belangrijk in die zin van, dan staat vroeger, toen ik nog op school zat, niet als leerkracht, maar als
leerling stond het leren, dus het leerboek, was centraal. Maar nu zijn we helemaal overgestapt naar het kind staat centraal. En hoe doen we dat? Hoe doen we dat? Weet het kind dat hij centraal staat? Nou, het kind staat centraal, maar zonder een goede docent voor de klas kan het kind niet centraal staan. Ja, u gebruikt het woord goede. Goede docent. Ja, en dan heb ik het over een professional die dus ook niet alleen maar goed in didactiek is en in vakkennis, maar ook in pedagogiek. Ja. Dat bij elkaar noem ik een goede docent. Ja. En dus wat we willen op school, en daar zijn wij echt met elkaar, staan we daar echt heel erg op één lijn op, is eigenlijk die leerling tot volle ontplooiing laten komen. Dat de kinderen zichzelf kunnen zijn, maar ook dat zij kunnen worden, die ze misschien al zijn, maar in ieder geval wat erin zit. En om dat te kunnen, zeker de leerlingen bij ons op school, die hebben soms echt, het kan alle kanten op gaan, soms moeten ze juist een klein beetje juist wat grenzen aangeleerd krijgen. Soms moeten ze echt gestimuleerd worden om niet alleen maar met de telefoon bijvoorbeeld bezig te zijn, maar ook echt met schoolwerk. Maar het komt ook regelmatig voor dat we juist leerlingen moeten helpen om zich juist een beetje meer te uiten. Ja. En wat meer voor zichzelf op durven komen. Juist. Want wij zitten hier we hebben best wat te maken met leerlingen die dat best spannend vinden. Ja, dat kan ik begrijpen. E Milena como leider, wat een leider toch? Teamleider. Teamleider. Você também tem parte mainta de conversar com teamleiders na preparar que com a guia inteiro processo que está lugar. Sim, nós temos vez para Simão, nós temos reunião caminho de teamleiders sinta junto com um team. Que nós temos no liceu é team de MAVO, é de HAVO, é de VVO. Que nós temos 3 teamleiders. Então cada teamleider tem quantidade de docente e mentor baudi nang kutakai baudi nang nós está sinta de reunião e nós está WAC, por exemplo, per classe qua mucha que docente tem remarque over de mucha que te coisa que nós me se tem conta com né banda de sei também nós tem zorgcoördinator que tá drenta den reunião assim aqui para se tem mucha que tem qualquer eventualidade of coisa que nós me se tem conta com né na escola, de caso aqui, sei também tem essa chance para explicar docente que me se tem conta com na onda por exemplo, muito me se sinta mais dilante, ou muito me se pouco mais instrução que men o coordenador também está presente para ajudar, guia docente e mentor. E mentor, hope bia maneira Bárbara bisa acaba, tem contato mais cerca que muita que no momento verdade que tem algo que está sucedendo na casa ou uma situação que está por troba e ensinamento de muita bem adiante, o mentor tem para mim persona chamar que está a informação não somente de muita, mas de maior que está comunicar que o mentor ori que está passeio para nós que está em caso que é leiding ou se nós coordenador que está vai mais profundo para aqui que nós conhecemos para ajudar muito toque para por chegar a ensinamento, porque isso é importante para nós. Valt het soms op bij leerlingen dat de leerlingen zelf niet in de gaten hebben, maar dat de leerkracht het opvalt, bijvoorbeeld het niet kunnen lezen op het bord of probleem met het gehoor en valt het op. Soms is het voor leerlingen, ik heb het meegemaakt, dat een leerling op een gegeven moment die begon te schreeuwen in de klas. Ja, ik dacht van, hoe kan dat nou? Er is geen enkele reden om te schreeuwen. Toen ben ik met hem gaan praten. En hij zei, wat zegt u? En zei, hey, er mankeert iets aan zijn gehoor. Toen heb ik de ouders opgebeld en dat zo. Ja, maar de jongen moet om de zoveel tijd de oren gaan spoelen. Okay. Maar dat was niet het probleem. Het probleem was dat de leiding van de school had de leerkracht niet op de hoogte gebracht van die jongen heeft laten we zeggen, een deficiëntie of een handicap. Komt het ook vaak voor? Er zijn leerlingen die hebben dan een bril nodig. Ja. Nou, wat wij de afgelopen weken gedaan hebben,
is met de teamleiders ben ik samen ook met de andere unit-directeur van het VMBO, Francis Pieter, hebben we alle basisscholen bezocht. En daar hebben we gesprekken gevoerd met de groep 8 leerkracht, met de zorgcoördinatoren en vaak ook met de directeuren van de basisscholen erbij. En dat noemen we de warme overdracht. Ja. Nou, in die warme overdracht ga je het hebben over wat is de juiste plek. Ja. Hè? Waar kan deze leerling het beste starten na de basisschool? En dan kijk je natuurlijk naar gegevens als behaalde resultaten en cijfers. Maar wat eigenlijk misschien nog wel belangrijker is, je praat over het kind. Ja. Dus heeft een kind extra ondersteuning nodig? Is hij verlegen? De ouders zijn net gescheiden. Hoe kunnen wij nou het kind het beste zodanig begeleiden dat die overgang, die al zo groot is, van PO naar VO, zo drempeloos verloopt? Ja, oké. En hoe meer informatie wij hebben, en dat gaat natuurlijk ook over zicht en gehoor, maar nog veel vaker eigenlijk over hoe zit een kind in zijn vel. Ja, ja. De verandering die in het kind plaatsvindt. Exact. Maar ook laten we zeggen, de spanning die het tegemoet gaat komen van nu ga ik op een andere school, ver van huis misschien. Ja. Dan moet ik met de bus of op de fiets, weet ik veel. En een grote school van een paar honderd leerlingen naar, hè? Nou ja, ik wou zeggen een paar duizend, maar zo groot zijn we nog niet. Maar we vragen, ja. E você tem problemas aqui de lá nos bisa die moeten dan nota sinta na mes bom of na no por comunicar bom nan tinko cambia die lokaal of de leerkrachten cambia die lokaal pues nota constantemente ting o maestro. Seguro un cosco ta bini hopi dilanti. Seguro que mucho bien voor die school básico que ta gewend, que men está acostumbra que el docente ta un docente tur materia ta guardonador de un docente. Ahora no llegan a seca nos al liceo en verdad nanta enan 10-2 para 10-3 materia, que cada materia de un otro local. Que menor alumno me debe cambiar de local y tengo ahora también botar hanya que el docente me está cambiando de local takana de un local para otro. Esa aquí ta hope via botar hanya que alumno me debe acostumar que esa aquí. Então, agora não, logo Bárbara disse, nós também conversação nós tá essa hobby coisa, pero botar aí também que hobby bia hora que não chega se que nós na liceu ou lá nós bisa den ensinança avançar, botar aí que é parte de pubertade também tá começar um rol. Para sobre hobby bia maior então bisa me nota reconhecer me mais. Pero esta hanya amistad, esta hanya outro ambiente, então aí nós também mira que tem coisas que nós me ajuda a guiar, antes é importante. Oké, dus nós wij een pauze. We nemen nu even een korte onderbreking en dan komen we terug. Dankzij Pana. Pana, het beste drinkwater hier op het eiland van J.C. Herrera. Ik had het in een papiermens moeten doen, maar het is ook leuk. Nee, helaas. Nostabek, Jessica. Kralendijk Bonaire, Ami te Gilmar Crips voor Dutch Caribbean TV, Bocanal, voor Caribe Holandês. Bebe frost hour, andai no frost bom frio. Bebe frost hour, andai no frost bom frio. Compra Dibo na Bosnack of Minimarket preferido. Frost, 10 calorías y apenas 2 gramos de suco. Pa grande y é chiquitín não. Refrescante y con vitamina. Jugo y sabor de fruta. Receita Frost. Aô! Bora com o Bobo Briete. Posso esse game de sorteio tá na caminha. Primeiro prêmio, 1 milhão florim. De 2 prêmios, 200 mil. Terceiro prêmio, 100 mil florim. Que mais porque? Um paquete da fo. 8 de ilha, 2021. Corda com o Bobo Briete. Até abusar. Vida tá mais fácil, o MC bem mais fácil. Uma maneira nova e fácil de
comunicar. Contacto personal especial para nos clientes now. Leo die MCB te fast. Pak je unos riba chat. Via Facebook of WhatsApp live chat ribe website. Comunica con nos de manera cubo que. No está importante, botar no preocupar. Vida está más fácil, o MCB más fácil online. It's your thing. Do what you wanna do. I can tell you, but it's like to. It's your thing. Do what you wanna do now. I can tell you. National Caramba e Alamo. Bota viajar para Corsol? Para compra, vacação ou para doctor? Pode mister de bom auto? National Car Rental e Alamo tem melhor auto para você. National Caramba e Alamo. Toma contato conosco. National Car Rental e Alamo. National Caramba e Alamo. Agora na Bonaire. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Durante setor. Informação que vamos ter para botar na altura de tudo o que está acontecendo. A experiência e profissionalismo que está caracterizando nós. Noticiero estelar de Dutch Caribbean TV. Uma ventana de informação vital. Notícia ampla e em detalhe. Para poder informar de tudo o que está sucedendo na Aruba, Bonaire, Corsol, Isla Riba e rond mundo. Durante setor. Aqui, na Dutch Caribbean TV. Televidente, nós estamos aqui no programa Cine Caliente com Bárbara Sol e Milena Silbergi. Nós estamos papiando de enseñanza na Bonaire, de liceu na Bonaire e aí nós estamos um pouco de profundidade de que está passando na escola, que está passando in lokaal. Je had het net over die kinderen, dat ze een bepaalde opvoeding krijgen, een bepaalde opleiding krijgen. Maar wat mij afvraagt, worden de kinderen ook kritisch bijgebracht bij het stellen van vragen? Wanneer ze, de manier waarop ze iets moeten onderzoeken, bijvoorbeeld. Tegenwoordig word je vaak geconfronteerd met het maken van projecten. Mhm. En dat die kinderen leren hoe een onderzoeksvraag te doen. Mhm. Mhm. En ook in discussie te gaan met hun bronnen, laat ik het zo zeggen. Wordt dat ook aandacht aan geschonken op een dusdanige manier dat je zegt van dat kind wordt op een bepaalde manier opgevoed om te kunnen functioneren binnen deze samenleving. Jazeker. Wat je graag wil als school is dat leerlingen natuurlijk, dat je ze opvoedt tot kritische burgers. Ja. Toen ik op school kwam was ik ongelooflijk blij verrast
Bijvoorbeeld met een zeer professionele leerlingenraad. Het kan niet anders dan dat hoe zij zich zo gedroegen, dat ze dat ook geleerd hebben. Ja. Al hadden. En waar merkte ik dat aan? Ik werd heel officieel uitgenodigd. We gaan regelmatig met elkaar in discussie over waarom bepaald beleid op school is zoals het is. En wat ik hun heel graag wil leren en ook wil laten zien, is op het moment dat je zo'n discussie voert en je komt met goede argumenten, dat wij vervolgens in de schoolleiding gaan kijken van, goh, moeten we zaken aanpassen? Ja. Want soms doe je dingen omdat je ze al zo deed. Ja. En ben je eigenlijk een beetje de reden vergeten. Een ander moment, echt een van mijn hoogtepunten van mijn eerste jaar hier, dat was de profielwerkstukavond. Nou, als je ergens leert hoe je een kritische vraag moet stellen en hoe je een goede onderzoeksvraag moet stellen en met bronnenonderzoek je onderzoeksvraag gaat beantwoorden, dan is dat bij het meesterstuk van je opleiding het profielwerkstuk. Dat moet de afsluiting zijn van die onderzoeksvaardigheden van elke school, dus van elke opleiding, MAVO, HAVO en VWO. Ik heb daar presentaties gezien die niet alleen inhoudelijk echt heel sterk waren over bijvoorbeeld een heel gevoelig onderwerp, de plantage Bolivia, wat daar gebeurt, over een hele andere onderwerp, hoe laat ik een vliegtuig duurzaam vliegen, namelijk met elektriciteit. Hoe gaan we, hoe heet dat ook alweer, biogas maken uit sargassum. Nou, dat zijn onderzoeksvragen waar je echt kunnen we echt een puntje aan zuigen. Dat was echt fantastisch. Ja. En niet alleen de vraag, ook de presentatie, hoe ze het brachten. Geweldig. Similena? Sim. Essa aí da parte de HAVO VWO que está echt a apresentação seca docente, pero estando de MAVO também, tinham a noite caminhando na tina mesa não, então que pessoa não passa e as pergunta e não tá contesta também, não tá assim é parte de investigação, pero não profundo maneira HAVO VWO, pero sim não tá vai buscar tema que tem a ver com um perfil que não tem of de caso economia of cuido e bem-estar of técnica, então nanta busca informação e nanta apresentar à noite não assim também. Sim. E bij zo'n onderzoek, dus ze hebben die leerlingen hebben dan die vaardigheden aangeleerd om iets grondig te onderzoeken. Tot op een zekere hoogte natuurlijk, want je bent niet aan het... Je bent geen wetenschappelijk onderzoeker. Nee. Maar dat ze al in aanraking komen met hoe doe je een onderzoek? Ja. En hoe formuleer je een vraag? Ja. Hoe stel je dan een vraagstelling? Vroeger heette dat allemaal probleemstelling, tegenwoordig is het een vraagstelling. Om ook te zeggen van nou, dit is mijn antwoord al op die vraag. En dan ga je zeggen van nou, het klopt of het klopt niet. En dan kom je erachter van nou, het gaat goed. Pero banda dessa aí mesmo bisa que nós tinha projeto nan também, que tá não somente tá agora tem no momento que é aluno mas vai examen que tá vai trazer riba seu perfil werkstuk, pero riba jabierna nan também nós tem projeto nan que tá drai, actualmente nós está haciendo nan mais de HAVO VWO, pero que mira que está aqui só de MAVO também. Camina que o aluno está ganhando com certo projeto não camina também ajuda ou camina também vai investigar em um grupo mais grande e tá começar a ver que não tá ganhando habilidade não de como mister deal com pergunta of como mister vai buscar informação. Ja. Nou, wat ik zo'n mooi voorbeeld vond, was dat wij een van die projecten van die vrijdagmiddag, dat is het Greenhouse. En dan zou je zeggen, nou Greenhouse, is dat een project of wat moet je daarvoor vraag stellen? Maar de begeleider van dat project, dat is Alfred Burgos, die heeft samen met die leerlingen daar eigenlijk een heel, bij wijze van spreken, profielwerkstuk van gemaakt. Okay. Van goh, maar wat moet je nou planten?
En hoe doe je dat duurzaam? En welke manieren van planten zijn er allemaal? Zijn ze naar de aquaponics geweest en volgens mij naar Orni zijn ze ook geweest. Ja. En kortom, om juist eigenlijk voordat je zaadjes in de grond stopt, Ja, dat heel wel overwogen te doen. oké. Hoe pak je dat aan en hoe pak je dat duurzaam aan? Dus dat is inderdaad een mooi voorbeeld. En u had in het begin had u over HAVO en ook een stukje praktijk. Gaat u dat hier op Bonaire ook, laten we zeggen, beginnen daarover na te denken of ook te gaan doen? Of leent het eiland zich daar niet voor? Daar leent leren door doen is altijd een hele fijne manier om te leren. Ja. Ik vind dat er hier veel uit boeken geleerd wordt en ook dat er heel veel. Ik vind dat onze leerlingen veel naar bijvoorbeeld bijlessen gaan, ook na schooltijd. En ik vind het erg interessant om met mijn collega's te gaan praten en ook heel goed na te denken. Kunnen we niet onze leerlingen wat efficiënter en effectiever laten leren, in plaats van meer? Oké. En dat leren door doen, we groeien als school, we groeien hard als school. We gaan volgend jaar waarschijnlijk met 80 leerlingen meer het schooljaar starten. En als je meer volume hebt op een school, zijn er ook meer mogelijkheden. Dus dat betekent ook dat we ook echt rustig aan kunnen gaan zoeken naar andere onderwerpen, andere vakken. Maar we gaan volgend jaar al met 1 doelvak starten. Oké. En dat is, we hebben expres de MAVO daarvoor geselecteerd. En we gaan het examenvak LO2, noemen we dat, lichamelijke opvoeding 2, gaan we invoeren. En dan denk je, hoezo moet ik examen doen in gym? Maar daar zitten allerlei leiderschapsvaardigheden bij en organisatievaardigheden. Naast dat je ook natuurlijk ook veel aan sport doet, gaat het ook heel erg over organiseren en zeg maar trainersvaardigheden ontwikkelen. Ja. Nou, en dat denk ik, en dat denken wij alle twee, en de vakgroep lichamelijke oefening natuurlijk helemaal. Yeah. Wij denken dat dat heel goed aansluit bij ook de behoeften, maar ook het talent van onze leerlingen. Bijvoorbeeld zo'n vak als LO2, worden ook contact, laten we zeggen, in het begin wordt het op school bedacht en bekritiseerd en totdat het wordt tot een geheel gemaakt. Ja. En wanneer het zover is, worden ook contacten gelegd met alle sportorganisaties op Bonaire, laten we zo zeggen. Ja, dat is eigenlijk de bedoeling. Esa es la intención que LO2 te comienza no solamente con teoría, pero que también en práctica también. También, por ejemplo, el equipo de fútbol, camina también se prepara algo cerca gente más grande también, que mister un poco movimiento, todo eso, también está parte de LO2 aquí. No solamente teoría, pero en práctica también. Oké, dus het heeft ook een maatschappelijke setting. Ja, nee, want ook onze LO-docenten, die kunnen ook niet alle onderdelen van dat vak geven. Dus bijvoorbeeld, dan gaan ze samenwerken met de dansschool en met... ik moet eerlijk zeggen, ik weet even niet precies welke andere typische sporten, maar vooral sporten die zij zelf of wat minder beheersen of waarvan we gewoon op het eiland veel meer echte experts rond hebben lopen. Ja, want we zijn dan met vorming bezig, hè? Ja. En niet met misvorming. Nee. Dus maar ook wat heel belangrijk is, vind ik tenminste, dat wat u naar voren bracht van niet meer, maar weer efficiënt. En u zei ook van, er komen steeds meer leerlingen bij. Hè? Ja. En hoe is de verhouding met leerlingen die binnenkomen en aantal leerlingen die weggaan? Niet in die zin van spijbelen of niet meer naar school komen, maar het proces afmaken. Ja. Staan die in evenwicht of komen er steeds meer nieuwe leerlingen bij? Absoluut. Ja. Ja, wat wij merken nu is dat onze eindexamenklassen zijn relatief klein. Nou, leerlingen slagen. Dus die gaan dadelijk een vervolgopleiding doen, buiten het liceo natuurlijk. En de onderbouw, die is heel erg vol. Wij hebben ook ruim 30 leerlingen, of 40 leerlingen meer gekregen dan vorig jaar uit de basisscholen. Oh. Nou, en dat kan ook niet anders, want als we om ons heen kijken, de basisscholen zitten heel erg vol.
Dus die leerlingen stromen door. Ja. Die komen bij ons. Wij krijgen ook relatief veel leerlingen, dat noemen wij zij-instroom. Dus vanuit Curaçao, de andere Antillen, Stasia, maar ook vanuit Nederland. Nou, ook dat zijn ongeveer, nou, op dit moment weten we nu al dat dat ongeveer 30 leerlingen zijn die volgend jaar starten. En zo'n leerling komt uit Saba, Sint Maarten, Sint Eustatius en die praat Engels. Ja, en ook wel Nederlands hoor. Ja? Ja. Vond dat een probleem of is dat geen probleem? Dus dat die moet aanpassen binnen iemand uit Sint Maarten bijvoorbeeld, die is gewend Engels te praten, veel 10, 12 toeristenboten per dag binnen zien, straten vol met toeristen en die komt op een eiland van, gaat rustig aan. Ja. Hoe vangen jullie zo'n leerling op? Kom eens Acaparao moet je zien. Of is het geen probleem? Misschien maak ik een probleem wat geen probleem is. In verdad, botanya que aluno te llega voor de otra isa rumang com idioma inglês en verdad. Holandês 10 horas tá hopi difícil, mi me se pisa nota panan so inglês holandês tá difícil. Nós tá mira que é muito nan di boneiro, me está metindo nan ting é dificuldade de lezer e compreender holandês. Pero hopi bia nós tá dando na chance hora aí de caso aqui na nossa instalar não solamente não, pero estão de habla espanhol também. Nós temos programa que chama Cursuel. Ante o programa aqui te ajuda a ler o texto e também ajuda a traduzir certas palavras de texto para não poder compreender. E docente também ahorita na altura com muito assim, a mim mesmo para dar um exemplo de mim agora, me diz se não sei palavra no holandês, escrever em inglês para só me que saco ela compreender a matéria. E não de caso que vai rekenen af que muita ribe idioma que não tá beheerst in het gaat om een leerling die komt uit vanuit Curaçao en Sint Maarten of Aruba, een bruisende wereld, bruisende samenleving. Met allerlei mooie dingen en hier op Bonaire. Hoe stelt hij zich op? Van zegt van nou, dit is niks voor mij hier of wat dan ook. Want, ik kan niet naar een discotheek gaan, ik kan niet naar een film gaan, ik kan niks. Nou, we hebben natuurlijk een heel raar jaar achter de rug. Ja. Dus niet alleen in Curaçao en in Nederland en op Stasia heeft de wereld eigenlijk even stilgestaan, ook op Bonaire. Dus we kunnen het slecht vergelijken, eigenlijk met de tijd, alleen maar met de tijd ervoor vergelijken. Maar ik denk zoveel kinderen, zoveel reacties. Ik heb ouders gesproken die zeggen, goh, mijn kind leeft hier helemaal op. Okay. Het is rustig, van alles is er maar één. Geen keuzestress. Nee. En we hebben kinderen die op school rondlopen die liever gisteren terug wilden dan vandaag. Ja, en natuurlijk, dus op het moment dat jij inderdaad midden in je puberteit je eigen eiland of land verlaat om naar Bonaire te komen, dat is niet niks. Nee. En in zo'n geval, krijgen de leerlingen ook laten we zeggen, iets patriotistisch van Bonaire? Dat ze zeggen, dat weet ik niet. Of nationalistisch. Of houdt de school rekening met, laten we zeggen, wat voor soort maatschappij we willen. Het is niet de school die altijd bepaalt hoe de maatschappij eruit moet zien. Maar het is allemaal politieke beslissingen. Maar heeft de school ook wat in te brengen, laten we zeggen, voor een volwassene binnen een bepaalde samenleving? Dat we niet één richting verkeer gaan krijgen? Dat we geen staatsscholen gaan krijgen? Ik vind de vraag een beetje ingewikkeld. Ik probeer, ik weet niet of ik hem helemaal goed kan duiden. Dus de school heeft een eigen... Wij mogen onze eigen koers bepalen. Ja. Wij zijn niet afhankelijk van wat de politiek wil. Maar tegelijkertijd hebben wij natuurlijk te maken met een onderwijsinspectie en moeten wij aan kwaliteitseisen voldoen. Okay. En dat moet elke school, overal. Nou, die kwaliteitseisen, daar werken we natuurlijk heel hard aan om daar elke dag aan te voldoen. En daar proberen we onszelf elke dag ook in te verbeteren. Als het gaat over de richting die we willen bepalen, dat betekent natuurlijk dat je als SGB breed heb je een visie op onderwijs. En aan die visie probeert elke unit
van het SLP tot het MBO, tot het VMBO, tot onze locatie. Wij proberen daar handen en voeten aan te geven. Maar onze visie bestaat absoluut uit dat onze leerlingen in een hele multiculturele, multilinguale omgeving opgroeien. En dat dat niet alleen maar betekent dat ze zwak in Nederlands zijn. Nee, ze zijn ook ontzettend sterk en de kracht zit ook in die multiculturaliteit. Onze leerlingen praten op het schoolplein heel veel Engels met elkaar. Ik denk dat onze leerlingen dat een unieke situatie is met hoeveel culturen zij in aanraking komen. Ja. Ja, dat is heel bijzonder. Dat is een kracht. Ja. En daar gaan ze later nog heel erg veel profijt van hebben op het moment dat zij of op Bonaire blijven of hun toekomst in een ander land gaan voortzetten. Ja, dus dat Engels onderling praten het is al heel oud. Ja. En je merkt dat Bonaireaanse kinderen die ergens anders studeren, laten we Nederlands zeggen, als ze bij elkaar komen, praten ze ook Engels. Terwijl ze papiamento kunnen praten. Ja. Ja, maar we vinden het ook belangrijk dat hun eigen cultuur, van het papiamento, dat is een cultuurdrager. Ja. Dus dat moet ook op niveau blijven. Kunnen we dat verklaren? Voor mij is het belangrijk om te zeggen van die leerlingen die hebben liefde gekregen voor degene die Engels gaf. Ik denk dat mijn vakgroep Engels hier heel blij mee is met deze uitspraak. Ja, ik bedoel, anders kan ik het niet verklaren. Want er wordt meer Spaans gesproken op het eiland. No, me quiere también uso de media social, que hopi bia kuta Google, YouTube, esa ina también tem influência riba inglês ku nanta papi ku outro. Bana de sei lo que ku meneer Sile Puntra, de parte de matéria história, me saco também nanta para que tu na, por exemplo, 5 de maio, of também parte de história com a começar o isla na hora descobrir que vai ser não toca belanos bisa parte não é muito tahanha de história de Bonaire. Nós em verdade nos meta tá para tur muito por desarrollar na mês mais tanto possível e atrove para nós tá lá nos bisa parte muito importante caminho que é aluno tahanha com diferente nacionalidade de solo escola caminha com não por sinha, por exemplo, de Peru, nós não tá assim tal, nós não tal costume, que bem é costume não também não tá assim, não dor de cita de classe com 28 mucha, por exemplo, que não tá turcasting é mesmo regra. Então ele botar em aberto assim nós tá intercambiar é parte de cultura. Me se bisa que é parte de papiamento também. Para que tu aqui ano escolar aqui dia 21 de fevereiro com o idioma materno a organizar algo para estimular o papiamento também se que aluno não que menta coisa na parte não chiquito que toca nós tá tendo conta com ele na escola que nós não que bisa lá nós lá que inteiramente los pero que é parte bonaireano antillano wat ik dat meer também na escola. We hebben een heel moeilijk jaar achter de rug. Ik weet niet of het helemaal achter de rug is. Maar, laten we het hopen. Maar door de ervaring die we nu hebben, gaan we daar rekening mee houden met nieuw schooljaar. Dat we zeggen van, wij zorgen dat we niet meer verrast worden door een of andere dingen die wij geen kijk op hebben of geen greep op hebben. Nou, ik denk dat wij het afgelopen jaar, we hebben natuurlijk al 1,5 jaar bijna, of nou ja, ruim een jaar en een aantal maanden, zijn wij al geconfronteerd met de situatie dat er golven van coronabesmettingen in Nederland, maar ook hier op het eiland voorkwamen. En onze leerlingen en ook onze collega's moesten heel vaak schakelen. Dan weer met halve klassen naar school. Dan weer dan ging de school even dicht. Dan was iedereen weer op school, maar moest er 1,5 meter afstand van de collega's gehouden worden. Dus er moest regelmatig geschakeld worden. En wat wij eigenlijk al vrij snel in het schooljaar gedaan hebben, is wij hebben verschillende scenario's gemaakt. En wij hebben scenario's gemaakt, wat als dit, wat als dit, wat als dit. En die hebben we gedeeld met onze collega's. En soms kreeg ik pas op zondagavond
te horen, goh, er gaan nieuwe maatregelen in en dit is wat het betekent voor school. En dat, omdat we met die scenario's werkten, was het fijn dat we dan direct konden zeggen, oké, dat betekent scenario 3, ik noem als voorbeeld. Ja, ja. En de collega's hadden thuis die scenario's liggen en die wisten dan meteen, oké, dan gaat dit rooster gelden, en die konden meteen hun leerlingen informeren en de ouders informeren. En wij hebben dat ook nagevraagd aan leerlingen en ouders en collega's, hoe is dat verlopen? Nou, de resultaten, dus de tevredenheid hierover was echt vele malen hoger dan de eerste keren, maar toen we helemaal overvallen werden door corona. Ja, en nu zijn we aan het einde van het schooljaar, bijna. Ja. Ja. En niet iedereen kon alle vakken, in alle vakken examen doen. Zijn er nu nog examens gaande? Ja, zijn nog bezig nog. En zijn er nog ook, laten we zeggen, is er nog steeds dat je kunt profileren? Dus van een 5 een 6 maken terwijl je al geslagen bent? Ja, kan nog steeds. En ook zijn er veranderingen dat je met, laten we zeggen, je hebt 3 vakken gedaan, dat je daarna 2 vakken moet doen. En dat je ook een tweede tijdvak hebt voor dat soort dingen. Dus het is nog een hele, laten we zeggen, wat ik in Elst heb geleerd. Jullie moeten nog aanpoten. Zeker, nee, het is dit jaar een heel hectisch, een heel druk jaar. Want normaal gesproken was je nu ongeveer klaar geweest met de examens. Dan wist je wie er geslaagd was en niet. Maar dat is dit jaar niet zo, omdat de leerlingen inderdaad een gespreid examen mogen doen. En dat betekent dat we op dit moment zitten we in de laatste dagen van tijdvak 2. Okay. Dus leerlingen hebben in tijdvak 1 een aantal vakken gedaan en in tijdvak 2 een aantal vakken. Nou, en dat betekent dat we pas, uiterlijk 5 juli pas weten voor het grootste deel van onze leerlingen of ze geslaagd zijn. Want er is namelijk ook nog een tijdvak 3. Ja, daarom. En dat is natuurlijk vanwege corona is dat ingevoerd. Maar dat betekent voor de scholen een enorme organisatie. Mm-hmm. Je moet heel goed bijhouden welke leerlingen wanneer examen hebben gedaan. Ja. En Oké, één vraag wat ik belangrijk vind. Ja, nee. Nee, wat ik belangrijk vind is niet zo belangrijk. Maar ik wil toch weten, stel een leerling die is geslaagd en die heeft plan om naar Nederland te gaan. En die zegt van ja, de situatie in Nederland is een beetje vervelend met corona. Ik ga niet. Zegt de school van oké, het is jouw beslissing. Of zegt van nou, zal ik over nadenken, kan ik jou begeleiden, hoe is de situatie in Nederland? Doen jullie ook iets aan zo'n begeleiding, laten we zeggen een nazorg? De caso aqui em verdade botar tin aluno que tinha dúvida kunanta baisi of no. De caso aqui nos mentor nanta papi kunang plus nos ting estacionan pa fo di school kuta guia nang kuta toch motivar nang pa wa con e situação ta. Me se bisa que a que ta bebira menos me ta querer pa sobre que a situação como estabilizar acaba na Holanda. Pero misasi di estudiante nang kwabay ku ayega ku tawa ting lockdown na Holanda ku nang yata keda seradinga fletch ku nang ting ando bibia na nota sinti nang bom di kwa ori tindi nang kwa binkas back wari periodo pasa ando ku nanta bay back. Okay. Pero mita quere sei também tá tem uma influência grande ku a cambia vida de estudiante. Que quizás que a pensa que ora acaba su havo, su mavo, su viveu e lo sigue estudia mesora, hope di nang en verdad bota en antes pensa, ok, laga mi pone año, anto acaba mi ta sigue estudia. Okay. Ese aí nossa mira verdad que tá cambio de último 2 años antes com nossa experiência e corona, e pandemia. En bij de zorg, de school heeft ook een afdeling zorg, hè? Ja. Zit er ook een medische kant aan die zorg? Of is, laten we zeggen, pedagogisch-didactische zorg? Of is het ook, laten we zeggen, medische zorg? Nou, of laten we het in de hand van de ouders die naar hun huisarts gaan? Wat wij kunnen doen, doen we op school.
Dus het komt voor dat leerlingen bijvoorbeeld op bepaalde tijden een medische handeling moeten richten. Dat kan zijn dat er medicijnen ingenomen moeten worden. Dat kan zijn dat er soms met aangepast toiletgebruik. Nou ja, er moet soms even gerust worden. Nou, alles wat in onze mogelijkheid ligt qua medische ondersteuning van leerlingen, om ervoor te zorgen dat ze op school kunnen blijven, daar kijken wij of dat lukt. Ja. Ik zal een laatste vraag stellen. Ja? Ja. Ik hoop dat het in goede aarde valt. Voor de vrouwelijke leerlingen wordt er ook gezorgd, want ondanks alle emancipatiebeweging, vrouwen blijven vrouwen, mannen blijven mannen, zijn er ook voorzieningen voor meisjes die dan ziek worden, die dan, laten we zeggen, extra aandacht nodig hebben, want jongens doen altijd stoer en ze zijn flink, maar de vrouwelijke kant is van de zachtmoedige. Wordt dat ook anders begeleid? Of is er maar één lijn in de begeleiding? Nou, ik zou niet zozeer mee willen gaan met het idee dat meisjes zachtmoedig zijn en jongens stoer zijn. Fantastisch. Ik denk dat we stoere meisjes hebben en zachtmoedige jongens. Ja. Oké. Ik moet eerlijk zeggen, wij maken niet per definitie onderscheid in de ondersteuning die leerlingen nodig hebben omdat ze meisje of omdat ze jongen zijn. Oh, oké. Dus eigenlijk wat wij als een mentor of een leerling zelf aangeeft, of een ouder aangeeft, goh, mijn kind heeft ondersteuning nodig of een leerling komt zelf. Ik heb een bepaalde ondersteuning nodig. Dan gaan we aan de slag en kijken of wij die ondersteuning kunnen bieden. En of wij ook vinden dat een kind het nodig heeft. Want ik dacht bijvoorbeeld als een kind komt en je gaat het kind aanhalen, dat die man zegt van hé, die meneer zit aan mijn dochter vast. Oh zo. Nee, wat ik echt heel belangrijk vind is dat mijn collega's en dat wij als medewerkers op school een professionele distantie behouden naar leerlingen toe. Dus dat is echt heel belangrijk. Oké, prima. Ja. Nós llegamos al fin de nuestro programa. Último palabra, dan laatste woord. Ja, meestal zeg je laatste woord, dan wordt het laatste woorden. Naar jullie. Nou, wat ik echt als laatste woord wil zeggen is, ik had voordat ik hier kwam, niet durven dromen dat ik op een school terecht zou komen die zo inclusief is. We hebben leerlingen, we hebben rijke leerlingen, arme leerlingen, hele slimme leerlingen, we hebben talentvolle leerlingen. En ik had, wat ik ontzettend leuk vind, is dat ik met een groep collega's mag samenwerken. Waarbij ook, wat ik ook belangrijk vind, de leraren en de collega's die uit Nederland komen, Europees Nederland komen, dat heel goed samengaat met de Bonaireanen en Curaçaoenaren. En ik vind het ook wel een voorbeeld. Ja. Oké. Milena? Sí, mita agradeci, meneer Sili, que nos pora a oportunidade como Liceo Bonaireano para explicar que nós estamos experienciando diariamente, anto que nos coração tá que debate para todo aluno que está visitando Liceo Bonaireano. Oi, televidente, mas danki na Água Pana, que patrocina o programa de JC Herrera. Nosso programa tem repetição do programa amanhã, 6 horas da tarde, na Dutch Caribbean TV. Já sabe, ainda no web na Dutch Caribbean TV. E já sabe, no web ainda na Voz de Bonaire 94.7 FM. Passa dia noite e até outra semana, com Deus quer. Dat was het.